In de vorige aflevering deden we inkopen in Mariehamn en we tankten diesel. We vertrokken 's morgens heel vroeg en zeilden voor de verwachte storm de 161 mijl naar Visby in Zweden. De tocht duurde bijna 30 uur en we kwamen in dichte mist in Visby aan. De afgelopen maanden zeilden we onze Eva over de Noordzee naar Denemarken en via de Oostzee naar de Baltische Staten. We zeilden verder noord naar Finland en vandaar naar het westen tot Mariehamn en vandaar weer zuidwaarts naar Visby. Deze aflevering beginnen we bij aankomst in Visby. In Visby. Nee, wie? Nou ja, anyway. Maar wij schrijven Visby. Ja, op Gotland. Op Gotland. En we gaan nu het stadjes ontdekken, een beetje doorlopen. Het is een middeleeuwse stadje. Het staat op de UNESCO Werelderfgoedlijst. En omdat het nog een hele oude stadsmuur heeft. Hoe was het nou? 3,5 kilometer lang is die nog, helemaal intact. En mooie parken en heel veel ruïnes en kerken. Ja, ruïnes van kerken vinden we echt superleuk. Nou, en hier is een mooi park, dus daar gaan we beginnen. Ja, hier is... Tadaa! Hier. Prachtig park. Nou, hoe leuk is dat? Ook hier doen ze aan corona. Dus we moeten 2 meter afstand houden. In 1361 werd Visby binnengevallen door de Deense koning Waldemar Atterdag, die van Gotland een Deense kolonie maakte, voordat het in 1645 door Zweden werd geannexeerd. Gotland wordt uiteraard al veel langer bewoond door mensen. Meer dan 31.000 overblijfselen en voorwerpen die op het hele eiland zijn gevonden, bewijzen dat er al ruim 8.000 jaar mensen op Gotland wonen. Visby is niet heel groot, de stad heeft zo'n 22.000 inwoners. Ondanks dat heeft Visby het grootste aantal bewaard gebleven ruïnes in heel Noord-Europa. Er zijn 10 kerkruïnes en 27 bewaarde middeleeuwse vestingen van de oorspronkelijk 29 verdedigingswerken die zijn gebouwd om de stad te beschermen. Het heeft ook meer kerken binnen zijn muren dan elke andere stad in Zweden. De bouw aan een aantal van deze gebedshuizen begon al in de 12e eeuw. Ze werden gebouwd door rijke families die hun fortuin door middel van handel hadden verdiend toen Visby lid werd van het Hanzeverbond. Iconische religieuze bouwwerken, zoals de gotische Sint-Karinskerke, die in 1233 door de Franciscanen werd opgericht, en de Sint-Nicolai-kerkje, gebouwd door Dominicaanse monniken in 1230, liggen allemaal in een straal van 5 tot 10 minuten lopen van elkaar. De stad is omheind door een middeleeuwse 3,5 kilometer lange stenen muur genaamd Ringmuren, die in de 13e eeuw werd gebouwd om de stad te beschermen tegen indringers. De muur werd gemaakt uit een mengsel van kalksteen, klei en mortel. Er zijn 3 hoofdingangen en meer dan 50 torens. En vanaf hier kun je ook niet alle, maar een aantal torens in de muur op een rij zien. Zie je het midden in het beeld.
Wispy heeft ook zo zijn duistere kanten. Nou, Daar verderop zie je een Yellow M. gaan we niet. Nee, gaan we niet. Dit is de uitgang. Een van de. Gotland verkennen, hè? We hebben een auto gehuurd. Ja. Volvo, een echte Zweedse auto dus. Ja, Zweedse auto. En, V70, heerlijke wagen. ja, denken we. En, goede nieuws, ze verkopen hier Nespresso cups. Dus die gaan we straks ook kopen. Ja, dat is de expeditie voor vandaag. Nee, Zorgen dat we capsules krijgen. De expeditie is Gotland verkennen, maar we gaan ook capsules kopen. Oh, oké. Dus, we gaan het aan jullie laten zien. Wordt crank it vervolgd. Ah, hij start. Oh, dat is cool. Alle meldingen zijn in het Zweeds. Nou, dat is altijd zo. Ik zal even laten zien waar we heen gaan. Ja, goede vraag trouwens. Ja, dat is een goede vraag. Gaan we zo nog even opzoeken waar we heen gaan. Die Nou. kant kunnen we niet op. Nee, daar rijden we zo de haven Hier in. kunnen Plons. we ook niet op. Oh, Dus ik denk toch maar dat we achteruit gaan. File Kakelbond zou dat moeten zijn. Huh? het is. Maar het is dicht. En we kunnen er niet bij komen, hè? Nee. Oh, heel erg tegen de zon in. Dat zie je wel mooi. Ook hier is het weer mooi. Nou, het seizoen is hier een beetje voorbij. Maar een beetje. Alles is eigenlijk gewoon dicht. Dus we kunnen wel kijken, maar nergens naar binnen. Nou, hoef je ook nergens toegang te betalen, hè? Dat scheelt ook weer. Dat is een vuurtoren. Tenminste. Vuurkorf. Het dient als signaal voor de vissers, hè? Zodat ze weten waar ze moeten zijn. Een van de eerste vuurtorens. Ja. Maar dan zonder toren. Een juk. Hè? Nou, maar ze kunnen die wel helemaal hoog omhoog hijsen, denk ik. Ja. Ja. Ik ga de koffie. En gebakken. Bij de bakker. Bakje van de bakker, ja. Wat een feest. Nesholmen Natuurreservaat, maar er staat ook een vuurtoren. Daar zo, in het midden nu ongeveer. Apart beeld, denk ik zo.
Het bos bij Gorum ligt vol met graven uit de periode van de bronstijd tot de Romeinse ijzertijd. Het gebied waarvan Gorum deel uitmaakt strekt zich ruim 2 kilometer naar het zuiden uit. Kleinere steenhopen en graven die in het veld liggen dateren uit de ijzertijd tot aan het begin van de jaartelling. Je ziet hier een veel voorkomend type graf. Het komt zowel als vuur- als skeletgraf voor. 1500 jaar lang worden de doden hier begraven in Gorum. Er zijn meer dan 100 graven, maar de meeste zijn erg laag en nauwelijks zichtbaar boven de grond. Bij Volhamar bezoeken we het Raukveld. Rauken worden gewoonlijk gevormd door erosie door de golven. Op Gotland en Öland worden de rauks vooral gevormd langs of nabij de afgronden die bekend staan als de Baltische kliffen. Rauks op Gotland bestaan uit kalksteen van riffen die in het Siluur, zo'n 440 miljoen jaar geleden, ontstonden. Als de golven tegen de kalksteenkliffen slaan, beginnen de reeds bestaande verticale breuken te eroderen en breder te worden. Uiteindelijk leidt dit tot vorming van grotten die weer samensmelten. De resterende rotsmassa vormen zo de zogenaamde rauks. Nou, we verlaten Visby. En Visby is op het moment helemaal leeg. Tenminste in de haven dan. Nou, dat is ook wel apart. Want het waait helemaal niet. Dus we gaan rustig naar buiten varen. Dat proberen we meestal heel rustig te doen, zodat de ander die op het dek is de boel kan opruimen. Meestal is dat Ben en vaar ik rustig naar buiten. Kijk maar, daar is Ben hard aan het werk. Ben je lekker bezig, schat? Ja. Dat is dit schip. Ze gaat ons passeren over 8 minuten op 0,9 mijl. En we hebben nou gas bijgegeven. Omdat de afstand wel heel kort was. Het was namelijk 0,4 mijl en soms 0,3. Vonden we iets te weinig. Even gas bij, gaan we precies voor hem langs. En dan kun je hier zien dat het dus opgelopen naar 0,8, 0,9 bijna. De afstand waarmee die ons gaat passeren, dat is beter. Nou, we varen nu een ankerbaai in bij Åland, Zweden. Ik heb net het touwtje waarmee het anker vast zit, of geborgd zit eigenlijk, losgemaakt. En Ben vaart nu nog even naar binnen. Want die stond al aan het roer. Maar dadelijk gaan we wisselen, want Ben kan in één keer dat anker laten zakken. En dat is wel zo handig. Om dat een beetje snel te doen. Nou kijk, het is wel een krap ingangetje. Maar goed aangegeven met boeien. Nou, als het goed is, geven die boeien ook aan dat waar het diep genoeg is om te varen. En daarbuiten moeten wij dan niet zijn. Daar is het maar 1,5 meter of zo. Dat is te weinig. Nou, ik sta nog een huisje daar op het eiland. En een
vuurtoren uiteraard. Nou, we gaan eens even terug naar Ben, dan kan die zo het anker laten zakken. Kijk, daar is onze kapitein. Hallo. Ja, mooi hoor je. Ja. Denk ik. Neus in de wind. Dan gaat Ben het anker laten zakken zometeen. Hè? 6 meter. Ja. Ben gooit in één keer een heleboel ankerketting overboord. Dat gaat het snelst. Ja, tikkie achteruit. Dan gaan we kijken of het anker houdt. We hebben net even het anker tijd gegeven om een beetje in te graven, in de grond te zakken. Dan gaan we nu langzaam achteruit varen. En kijken of de ketting dan mooi schuin komt te staan. Dan zit het anker dus goed vast. En, wat denk je ervan? Ik denk het wel. Maar ik wil het ook zeker weten. Ja, dat is beter. Ankeralarm erbij. Ben gaat nou het ankeralarm zetten. Dat is een alarm op zijn telefoon of een app op zijn telefoon. En dan kunnen we zien of we niet verplaatsen. Dus of het anker netjes blijft liggen. En je stelt een bepaalde range in. Want je draait natuurlijk altijd om je anker heen. Als de wind draait, dan draait je boot ook om het anker heen. Dus die ruimte moet je het dan geven, zeg maar, in de app. En als het daar buiten gaat, gaat het alarm af. We gaan nog een tikje achteruit nu. Kijken of we echt vast liggen. Dan proberen we te kijken, ook door naar de kant te kijken en Ben door op de ketting te kijken, of we bewegen. Nou, het lijkt van niet, maar soms zie je dan ineens dat je losraakt en dan ga je ineens wel achteruit. Nou, we hopen dat dat niet gebeurt nu natuurlijk. Nog een beetje harder achteruit. En zo is het goed. Zelfs met hard achteruit varen gingen we niet meer bewegen ten opzichte van de kant. We gingen niet meer verplaatsen. Nou, dat wil je, hè. Zou er een storm opsteken, dan wil je ook dat je anker houdt. Dus, maar er komt geen storm, hoor. We liggen hier mooi rustig vannacht. Keurig, hè? Ja, voor het zetten van het anker... nee, voor een goede nachtrust is het goed zetten van het anker wel belangrijk, vind ik. Ja. En volgens mij ligt hier geen rots. Ja. Of aan een Niet rots. op een rots, hoop ik. Eerst wel. Eerst werden we losgetrokken. Oh, oké. Ging iets achteruit en toen snok en toen bleef het hangen. Nou, mooi. Dus we gaan de boel uitzetten. We zijn klaar. Ja. De ankerbal die hijs je om aan andere schepen te laten zien dat je voor anker ligt. Nou ja, er zijn hier geen andere schepen. Maar goed, wat niet is kan wel nog komen. Dus we doen het netjes natuurlijk. Nou, zo hoog niet. Oh. Daar hangt hij.
Deze haak die maken we aan de ankerketting vast. Zo. En dan laten we de ankerketting nog een eindje uit. Zodat we de kracht niet op de ankerleer komt te staan. Dus dan komt de kracht echt op hier op de kikkers te staan. Dus daar gaat hij. Daaronder hangt hij nu, de haak. Kijk, wil je zien? Oh. Weet je dat daar kan van vierkant zien. Kijk, de ankerketting die hangt nu helemaal los. Althans, Vrij. alle kracht die hangt vrij. Dus alle kracht komt nu Op die lijn. op die lijn. Hier nu, Het is gewoon een landvast eigenlijk. Hier nu gewoon Nou, aan de kikker vast zit. en dan zie je dat hij daar langs scheurt. Hier zo. Dus dan doe ik altijd al eventjes de lijn hier zo naar die andere kikker. Wacht, dat was niet goed in beeld. Ja. Zo. Ja, dan trek je hem nu weer vanaf eigenlijk. Nou zo. Dat is klaar. Dan hebben we de ankerbal in deze snubberlijn. Zodat de kracht van de lier te halen. En dan kunnen we Lekker slapen vannacht. In een volgende aflevering steken we over naar het vasteland van Zweden en vinden daar een prachtige ankerplek. We vervolgen onze reis zuidwaarts langs de Zweedse oostkust. Wil je ons blijven volgen? Schrijf je dan in op onze website www.seelingeva.com voor de nieuwsbrief. Kijk op de diverse social media en abonneer op ons YouTube kanaal. Wil je weten waar we nu zijn? Kijk dan op onze website en klik op Waar is Eva? Je ziet daar bijna per dag actueel onze route, waar we zijn en wat we doen. Dankjewel!